Het project behelste de verbetering van een platform voor collaboratories die door het Internationaal Instituut voor Sociale Geschiedenis worden opgezet. Als je globale processen, demografische, economische, historische processen wilt gaan bestuderen, kun je die dataverzameling niet meer vanuit één instituut of één groep doen. Je moet dus echt samenwerken met mensen. Biedt het internet unieke mogelijkheden om gegevens te standaardiseren, te harmoniseren, samen tot analyses te komen. Waar wij heel trots op zijn is dat we voor een zeer divers publiek van historici die echt overal in de wereld zitten en die lang niet allemaal dol zijn op nieuwe software, erin geslaagd zijn om een heel eenvoudig, goed toegankelijk platform te bouwen waar ze mee kunnen werken. Met een grote groep mensen zijn we wereldwijd bezig met data verzamelen over arbeidsverhoudingen. En die data die wisselen we uit via zo'n collaboratory. We gebruiken hem heel concreet voor het up- en downloaden van data, grote databestanden. Dat gaat heel makkelijk en het heeft het grote voordeel dat iedereen kan zien wat je zo aan het doen bent. Daarnaast gebruiken we de discussiefunctie om bijvoorbeeld tussen workshops in met elkaar te discussiëren over bepaalde definities van arbeid. Wij zien hier de centrale portal van de collaboratory omgeving. Zoals je ziet zijn er 6 collaboratories op dit moment. Een van de collaboratories is de arbeidsverhoudingen wereldwijd. Er is een pagina met wat uitgebreidere resultaten. Dat zijn vooral verslagen van workshops. De leden van het collaboratory gaan naar hun eigen afgesloten werkgedeelte. Dit is ook de plek waar de alle documenten te vinden zijn van het project. Dit is eigenlijk het hart van het project, de centrale wereldwijde database. Het externe deel van de website, dat is toegankelijk voor de hele wereld, zodat die goed kunnen zien wat wij aan het doen zijn. Dat is een mooie reclame voor je project, ook voor subsidiegevers is het goed om te zien wat je zo aan het doen bent. Het interne deel is alleen maar voor mensen die echt daadwerkelijk meewerken aan de database, zodat we in alle rust aan die database kunnen bouwen en data kunnen uitwisselen.